Ik ben Britt Dame en vandaag zijn we op Reewoude in Herkenbos. En je kijkt naar Hoes te Koop. Hoes te Koop. Goedemorgen. Hoi, ik heb gehoord dat je het Hoes te Koop hebt staan. Mogen we binnenkomen? Proberen we. Ja. Kom maar binnen. Treed binnen. Nou, dit is onze woonkamer. We zijn op Bungalowpark Reewoude. Woont je er even vast? We wonen hier al 23 jaar voor vast. In het begin was het niet helemaal zeker dat we hier vast mochten blijven wonen, maar sinds een jaar of 8 denk ik, dat is permanente bewoning. In welke tijd was het dat je hier kwam wonen? In 1991 hier komen wonen van Oud Azerooy. En we hebben dit bungalowtje gekocht. Ja, dat was meer bouwval als huis. Maar we hebben dus opgeknapt en we hebben super graag gewoond altijd. Heel leuke plek voor te wonen. Waarom is het hier zo fijn om te wonen? De rust, het groen, de bos. Lops oude park en bus midden in de bos. Dus dat is allemaal positief. En we wonen hier ook nog heel erg her, maar we willen heel erg naar het dorp. Dus ouderwets moesten in een dorp wonen en niet ver van de voorzieningen af. En de tuin wordt te groot. Wie lang heb je het Hoes te Koop staan? Bijna 4 jaar. Dat is al een tijd. Als ouderwets en mijn wil eigenlijk heel veel gaan fietsen. Dus dan is de tuin te groot. En... Zo, we mogen gewoon kijken in het huis? Ja, kom maar. Het is eigenlijk het plekje overdag, koffie drinken, gezet lezen, eten. Hier zitten we eigenlijk altijd. Het gezellig plekje. Je kunt het noemen. Dit is de woonkamer met de keuken dan. Je kunt een kleine blik in de badkamer doen. Dat is ook groot. Dat is groot zat, ja. Groot bad. Hoe noemen ze het? Het masterbedroom. Yes. De master bedroom. Het is eigenlijk toch nog best ruim voor een bungalow. Ja, het is ruim zat. Veel plek zat altijd gehad. Ja. En we hebben altijd de kinderen of de kleinkinderen, dus... Hoe slapen die? In de logeerkamer. Gewoon in de logeerkamer. Hier een bed. Een dubbelbed. Ja. Dat is groot. Ja, dat is goed zat. Dus ruim zat. Ruim genoeg. En dan hebben we hier nog een atelier met winst. Dus hobbyschilder. Kijk eens, wat een kunst. Steed het wit goed. Het was misschien dreuger. Voor de ladies. Yes. Nou, kunnen we vooral nog de tuin zien, want dan ben ik wel nieuwsgierig hier. Daar kan ze kijken, ja. Dit is van onze tuin. Voor we zoveel werken hebben, is het geen super tuin, maar werk op z'n even goed. Ja, inderdaad. Veel groen. Het is veel ongereid, hè? Knippen, Ja. Constant knippen. Zijn er al mensen komen kijken naar het huis? Ja, regelmatig hebben ze wel een bezichtiging. Ja. Maar het is helaas nog nooit tot verkoop gekomen. Ja. Wim bid. De wonderen zijn de wereld niet uit. Hè? Nee, daarom. Dus, ja, nu hebben we nog een tuinhuisje. Tuinhuis met een vliertje. En in de kelder onder het tuinhuis. Oh, En compleet zo groot als het tuinhuis is, is ook kelder. oké. En dan hebben we hierachter nog een carport voor de caravan. En speeltoestelletjes voor de kinderen. Bedankt dat we mochten komen kijken. En ja, ik hoop dat je het snel verkocht kreeg. Ja, gedaan. Ik vind het fijn dat je er even zit komen filmen. Misschien waar het. Ja, Wim Zullen we bid. zien, hè. Ja, precies. Dankjewel. Heb je hier zelf het huis te koop staan en wilt je graag opgeven? Mail dan snel naar info@tv11.nl. Bedankt voor het kijken naar Hoes te Koop. Laat je dus even weten als je het verkocht hebt. Kun je benaderen.